Hier moet de route van het autonoom vervoer komen. Tussen de Veerdaam en de Jachthaven. Zo'n 600 meter. De provincie kwam bij het idee voor een pilot met vervoer zonder chauffeur. Toen rekken ik de eilander politiek enthousiast. De reacties op het eiland binnen wel eens nog wat verdeeld. Ik geloof niet dat er hier echt dat hier de doelgroep aanwezig is om daar gebruik van te maken in grote getalen. Nou, op zich vind ik dergelijke pilots hartstikke interessant. Vlieland is een autoluw eiland. Dus als daar dergelijke mogelijkheden zijn voor onze gasten, dan zullen we dat zeker aanmoedigen. Vlieland heeft een prachtige natuur, dus dat is natuurlijk zonde wijze om in een bus te zitten. Zelfs zoek ik gewoon een keer fietsen of zo. Ik broek de auto eigenlijk alleen maar als ik volle badskippen moet heljen of echt snel ergens moet wijzen. Nee, daar pas ik voor. Dan hou ik het liever op mijn fietsje. Gewoon zelf bepalen waar je heen gaat en wat jij zegt, dat hoeft voor mij allemaal niet. Dat meen ik echt. In september 2016 misleerde een proef met een zelfrijdend busje in Appelskeer. Na Schotje luidt gemeente Eerstellingwerf de stekker er alweer uit. De reden? Fietsers moesten in de berm van het fietspad staan om de busjes passeren te laten. De testen die er geweest zijn, die hebben toch ook wel wat foutjes laten zien. Dus ja, ik denk van laat ze eerst maar zorgen dat het echt veilig is. En dat het wat meer getest wordt. Voordat je met zulke pilots al aan de gang gaat.